De brandweer die te laat kwam. Geschreven door Tjibbe Veldkamp, illustraties van Marja Meijer. Op een dag ging het brandalarm af. Er was brand. Hup, de brandweermannen sprongen in hun brandweerpakken. Hop, ze gleden langs de glijpaal naar beneden. Ho, ho, zei de brandweercommandant. Waar gaan jullie naartoe? Naar de brand, riepen de brandweermannen. We moeten hem blussen. We rukken uit. Geen denken aan, zei de brandweercommandant. Jullie moeten eerst een boterham eten en melk drinken. De brandweermannen aten hun boterham en dronken hun melk, zo snel ze konden. En vergeet niet om jullie tanden te poetsen, zei de commandant. De brandweermannen poetsten ook nog gauw hun tanden. Goed zo, zei de commandant. Ik blijf hier om de kazerne op te ruimen, maar jullie mogen gaan. De brandweermannen sprongen in hun brandweerauto. Ze zetten de sirene en het zwaailicht aan en riesten naar de brand. Onderweg veroorzaakten ze een verkeersopstopping. De brandweer kwam te laat. Waar bleven jullie nou? Vroegen de mensen boos. Omdat jullie zo laat waren, hebben we de brand zelf maar geblust. Oh, jammer, zeiden de brandweermannen sip. Ze hadden juist zo'n zin om te blussen. Verdrietig reden ze terug naar de kazerne. Een paar dagen later ging het brandalarm opnieuw af. Woe, woe, woe! Hup, de brandweermannen sprongen in hun brandweerpakken. Hop, ze gleden langs de glijpaal naar beneden. Ho, ho, zei de brandweercommandant. Waar gaan jullie naartoe? Naar de brand, riepen de brandweermannen. We moeten hem blussen. En we hebben al een boterham gegeten, melk gedronken en onze tanden gepoetst. Dat kan wel zijn, zei de brandweercommandant, maar het is fris buiten. Jullie moeten een muts op en een sjaal om. De brandweermannen zochten hun mutsen en sjaals en trokken alles aan, zo snel ze konden. En vergeet jullie handschoenen niet, zei de commandant. De brandweermannen trokken ook gauw hun handschoenen nog aan. Heel goed, zei de commandant. Ik blijf hier om de kazerne schoon te maken, maar jullie mogen gaan. Veel plezier! De brandweermannen raceten naar de brand met zwaailicht en sirene. Onderweg veroorzaakten ze een verkeerschaos. De brandweer kwam weer te laat. De mensen waren razend en gingen vreselijk tekeer. Jullie waren weer te laat, briesten ze. We hebben de brand zelf geblust. Oh, jammer, zeiden de brandweermannen sip. Ze waren nog verdrietiger dan de eerste keer. De brandweermannen reden terug naar de kazerne. Zo kan het niet langer, zeiden ze tegen elkaar. Wij willen blussen. Daarom bedachten ze een plan. Terug in de kazerne knutselden de brandweermannen zelf een brand. Toen de brand af was, lieten de brandweermannen het brandalarm afgaan. Woe, woe, woe! Help, riep de commandant. Brandweermannen, jullie moeten blussen. De kazerne staat in brand. Dat kan wel zijn, zei een brandweerman. Maar eerst moeten we een boterham eten. En melk drinken, zei een andere brandweerman. En tanden poetsen, zei weer een andere brandweerman. En een muts op, zei nog weer een andere brandweerman. En een sjaal om, zei nog weer een andere brandweerman. En handschoenen aan, riepen alle brandweermannen in koor. Maar dat duurt veel te lang, riep de brandweercommandant. Niks mee te maken, zeiden de brandweermannen. Ze namen nog een boterham. Als je zo'n haast hebt, dan blus je zelf maar even. Daar hangt een spuit. De commandant pakte de brandspuit en begon te spuiten. Gekke brand is dit, zei ze. Maar blussen is wel leuk, zeg. Zo is dat, riepen de brandweermannen. Ze pakten allemaal een spuit en spoten de commandant nat en elkaar. Ze spoten net zo lang tot de hele kazerne onder water stond. Vanaf die dag reed de commandant mee op de brandweerauto. En de brandweer kwam altijd op tijd. Het ongeval. Het ongeluk. De pilon. Rubberen paaltje in een felle kleur. Pilonen laten zien waar je wel en niet mag komen. De afzetting.
Een hek, draad of pylonen om mensen tegen te houden. De portofoon. Soort telefoon waarmee de politie, de brandweer en mensen van de ambulance met elkaar kunnen praten. De rijbaan. Het stuk van de weg waar auto's, bussen, vrachtwagens enzovoort rijden.